Welkom bij deze kennisclip over kwantitatieve jurisprudentieanalyse. In deze kennisclip leg ik uit wat kwantitatieve jurisprudentieanalyse is en hoe je deze methode uitvoert. Waar een kwalitatieve analyse gericht is op het lezen en interpreteren van één of enkele uitspraken, is een kwantitatieve analyse gericht op het tellen in een groot aantal uitspraken om zo patronen en trends te ontdekken. Hierdoor kun je vragen beantwoorden zoals hoe vaak wordt een bepaalde bevoegdheid toegepast en welke factoren in een zaak correleren nou met de uitkomst van een zaak. Bijvoorbeeld, heeft de betrokkenheid van kinderen in huisuitzettingszaken invloed op de uitkomst van een zaak? Het uitvoeren van kwantitatieve jurisprudentieanalyse gebeurt in 5 stappen. Stap 1 is het systematisch verzamelen van jurisprudentie. En dit doe je door duidelijke zoek- en selectiecriteria te gebruiken. In sommige gevallen zal het niet haalbaar zijn om alle uitspraken te analyseren. En dan zul je keuzes moeten maken. Bijvoorbeeld door alleen te kijken naar uitspraken van een specifieke instantie of alleen zaken uit een bepaalde periode, bijvoorbeeld de laatste 5 jaar. Je kunt er ook voor kiezen om een representatieve steekproef te trekken. In stap 2 stel je een codeboek op. Een codeboek is jouw handleiding voor het coderen. Hierin leg je vast welke variabelen je wilt verzamelen en hoe je die definieert. En variabelen zijn de kenmerken in een zaak, zoals de betrokken partijen, bijvoorbeeld huurders en verhuurders, de aangevoerde argumenten van partijen en de uitkomst van de zaak. In stap 3 ga je de uitspraken vervolgens coderen. Coderen betekent dat je de verzamelde uitspraken systematisch doorneemt en de variabelen noteert volgens het codeboek. En dit is het moment dat je gaat tellen in de uitspraken. Nadat je alle uitspraken hebt gecodeerd, kun je de data gaan analyseren. En dit is stap 4. Voor het analyseren kun je gebruik maken van statistische methoden en software, zoals SPSS of R. Maar dat hoeft natuurlijk niet. Ook tabellen en grafieken kunnen je data al interessant weergeven. De laatste stap is het interpreteren van je resultaten. Wat betekenen de patronen en trends die je hebt ontdekt? En hoe kun je deze verklaren? Als je bijvoorbeeld ziet dat het belang van het kind een doorslaggevende factor is in huisuitzettingszaken, wat betekent het dan voor de rol van mensenrechten of proportionaliteit in deze zaken? Zo, dit waren de 5 stappen. Ik hoop dat je nu begrijpt wat kwantitatieve jurisprudentieanalyse inhoudt en hoe je deze methode kunt gebruiken in je eigen onderzoek. Heel veel succes met je paper of scriptie en vergeet niet om ook onze andere kennisclips te bekijken.